Hallo, ik ben Oene van Geel. Ik reed toen de coronaperiode net begonnen was, had ik nog één optreden in Duitsland en ik reed terug met een goede vriend. En al onze optredens waren omgevallen. En ik dacht, dat is balen, dat is erg voor mij. Maar meteen dacht ik, er zijn heel veel mensen die nu vluchteling zijn, voor wie dit bovenop de ellende komt die ze al hebben. En toen dacht ik, wat kan ik doen? Ik dacht, het zou heel mooi zijn om... Ik tekende en schilderde veel om dat werk te gaan verkopen en de opbrengst daarvan aan goede doelen te schenken die die vluchtelingen zouden kunnen helpen. Dus dat ben ik gaan doen en vrienden en vriendinnen zijn mee gaan doen. Nou, daar hebben we toen gelukkig een hoop geld mee kunnen binnenhalen. En nu kwam september me dat ter oren en ze hebben gevraagd, Oene, wil je dat niet nog weer een keer doen voor die goede doelen? En kijken met wie je dat samen zou willen doen. Nou, Monique de Adelhard Torop, een heel fijne zangeres doet mee. En Jan-Willem Baljet, een heel goede zanger, doet ook mee. Dus vanuit de vocale hoek komt er allerlei bijval. En ook zij bieden, net als ik, nieuw werk aan wat verkocht gaat worden op september mee voor die goede doelen. Nou, zelf draag ik 3 werken bij. Het eerste is deze. En die wil ik graag gaan bijdragen door Zeynab Nourzeni. Zij is een... De Afghaanse schilderes en ook een ontzettend sterke vrouw die opkomt voor vrouwenrechten. Ik wil haar en haar gezin rechtstreeks ondersteunen met de verkoop van dit werk. En dan heb ik ook een heel interessante Congolees leren kennen die als vluchteling ook in